Ja, en als allereerste hier aan tafel de mensen van het Mondiaal Platform. Want de koopzondag van september staat al heel veel jaren in het teken van de derde wereld tijdens de zogenaamde Werelddag. En deze wordt georganiseerd door het Mondiaal Platform. En namens het Mondiaal Platform hier aan tafel Carla Thiele, welkom. Ja. Dankjewel. En welkom Bart Veldpaus. Ja. Ja, even Carla en Bart, voor de mensen die het niet weten. Wat is het Mondiaal Platform? Het Mondiaal Platform in Venray is een platform waar 13 stichtingen en organisaties lid zijn. Het zijn organisaties, stichtingen die projecten ondersteunen in Zuid-Amerika, Azië, Afrika en het Midden-Oosten. Naast deze organisaties en stichtingen zijn er ook initiatieven, bijvoorbeeld Welkom Vluchteling, Fairtrade, UNICEF, die leden zijn ook aangesloten aan het Mondiaal Platform. En al die losse onderdeeltjes zijn samengevoegd in het Mondiaal Platform. Maar waarom is het zo belangrijk dat jullie dat samen doen? Ja, wij vinden dat wel fijn, want we hebben 4 keer per jaar komen we bij elkaar tijdens de ledenvergadering. En daar wisselen we gewoon elkanders informatie uit. We hebben ideeën, worden met elkaar besproken. Het Mondiaal Platform zorgt ook voor dat er wat workshops zijn, trainingen worden verzorgd. En het Mondiaal Platform is ook als contactpersoon voor de gemeente. Kijk aan. En even naar de Werelddag, want dat staat er aan te komen. Dat is de koopzondag in september en ik geloof dat het dit jaar de 15e editie inmiddels is. Maar waar komt dat idee van die Werelddag vandaan? De Werelddag is ontstaan, de gemeente, daarvoor krijgen we dus jaarlijks een subsidiebedrag van. En de gemeente heeft wel als voorwaarde van dit geld moet ook besteed worden aan de bewustwording van de Venrayse inwoners van mondiale vraagstukken. Ja. En zo'n Werelddag is eigenlijk perfect voor zoiets. 1 keer in het jaar wordt er dus op een plein worden allerlei activiteiten van verschillende culturen dus bijeengebracht. De inwoners van Venray kunnen dus eten en genieten van culturen uit andere landen. Maar ook de organisaties die kunnen zichzelf presenteren op zo'n dag waar ze mee bezig zijn en wat ze dan doen. Ja, dus het idee is ervan, hey, laten we niet allemaal los ons presenteren, laten we dat lekker samen doen. Ja. Dat is veel krachtiger. Ja, komende editie is de 15e. Ja. Gaat er dan nog ook iets speciaals gebeuren ten opzichte van de andere edities? Ja, dat klopt. De 15e keer is het nu en het is ook inderdaad een speciale editie. Het is anders van opzet. Voorheen hadden we eigenlijk voornamelijk kramen waar de organisaties erachter stonden. Maar nu is het, de Werelddag is gekoppeld aan een actie en dat is gezinsherenigingsactie. Ja. Daar zal Bart zo meteen iets over vertellen. Ik vertel iets over de Werelddag zelf. Het is eigenlijk een kleurrijk toneel. Er worden bouwhekken op de 4 hoeken geplaatst van het Henseniusplein, waarachter dus prachtige zeildoeken dan worden vastgebonden met mooie afbeeldingen uit Afrika, Zuid-Amerika, India en Midden-Oosten. Er zijn van allerlei soorten activiteiten. Kinderen kunnen tatoeages laten maken. Je kunt Afrikaans koken. Er zijn muziekoptredens, ook uit Afrika. Syrische band komt optreden. We hebben een artiesten uit India die komen daar op het toneel. En de burgemeester zelf, die is de hele middag aanwezig. Dus die is dan de gastspreker van die dag. Kijk aan. Ja, heel goed. Dus dat is wel heel bijzonder. Ja, dus dat belooft een hele mooie dag te worden met eigenlijk voor ieder wat wils. Ja. Ja, even Bart, in augustus, een tijdje terug, is er ook het idee geïntroduceerd van een hele grote wereldbol. Tenminste, ik hoef de Pillemaas maar op te slaan of op Facebook te kijken en ik zie het Mondiaal Platform met een hele grote wereldbol in het nieuws verschijnen. Mooi, hè? Wat is het idee van die wereldbol? Vertel dat nog eens. Nou, een jaar of 2 geleden, toen hier duidelijk werd dat het AZC in Blitterswijk geopend werd, toen hebben wij een soort burgerinitiatief opgericht, zal ik maar zeggen. En wij meenden, na alle wat negatieve kritiek die er in het land was over statushouders en asielzoekerscentra, hebben wij gemeend een positief geluid te moeten laten horen. Nou, dat burgerinitiatief is uitgegroeid. We hebben ons verbonden met het AZC Blitterswijk. Dat gaat inmiddels sluiten, dat is duidelijk. Mm-hmm. Maar we hebben ons vooral ook verbonden met de statushouders. Statushouders zijn mensen die 5 jaar lang in Nederland mogen wonen, zolang als er problemen zijn in andere landen. Denk even aan Syrië, Eritrea en andere landen.
En nou hebben wij gelukkig, wij zijn meestal ook lid van het Mondiaal Platform, hebben ons samengevoegd van, goh, laten we eens kijken wat we samen zouden kunnen doen. Het Mondiaal Platform heeft vervolgens een hele grote wereldbol gekocht. Ik geloof 2 meter in doorsnee, fantastisch mooi ding. Mm-hmm. En wij hebben, misschien herinner je dat nog, ooit eens de fontein, de Millennium Fontein op het plein geopend. Daar zijn we 24 scholen afgegaan, die hebben toen allemaal een mooi bloemblad gemaakt. En dat idee hebben we nu weer gelanceerd. Laten we eens met die grote wereldbol alle scholen afgaan, alle basisscholen. Ja. Zodat de kinderen weten hebben van de problematiek van statushouders. Mm-hmm. Nou, we hebben er inmiddels hebben ze allemaal gehad. Ontzettend leuke reacties en van de kinderen en van de leerkrachten. Goede vragen. Okay, maar die wereldbol is dus om een stukje bewustwording te krijgen bij die kinderen. Vooral dat. Maar vooral dat. Jullie zitten nu in het programma Venray in bedrijf aan tafel. Ja. Dat is ook niet voor niks. Nou, wat we gevraagd hebben aan de scholen, als jullie willen, wij gaan geen geld vragen aan de kinderen. Als jullie willen, we zouden het fijn vinden als jullie de 24e bij ons op bezoek komen. Dat genereert geld omdat ze wat te eten of wat te drinken nemen. En kijken of scholen wellicht bereid zijn om wat actie gaan te voeren. Maar dat noodfonds, even vertellen waarvoor dat is. Wij hebben het Welkom op weg, dat is de even knie van vluchtelingenwerk. Ja. Die hebben wij bereid gevonden, die zijn met ons in gesprek gegaan en die weten echt van de hoed en de rand over statushouders. En wij meenden, hoe kunnen we nou die mensen een helpende hand toesteken, die statushouders. En wat blijkt dat het grootste probleem te zijn gezinshereniging. Mensen krijgen vanuit de regering genoeg faciliteiten, denk aan inburgerscursus, woning, etc. Maar als het dan om gezinshereniging gaat, dan is er weinig geld. Ja. Nou, zijn er kinderen bijvoorbeeld die nog steeds in Sudan wonen of in Eritrea wonen en die willen heel graag bij hun vader en moeder hier in Nederland wonen. Ja. Nou, daar is geen geld voor. En toen hebben we gezegd, laten we kijken of we een noodfonds op kunnen richten. Nou, de kinderen die gaan dat een beetje vullen. Wij gaan dat zeker op de mondiale dag, de werelddag doen. En nu komt de reden waarom jij hier zit. Zeker dat. Vertel het de bedrijven. Wij willen heel graag de winkeliers en het bedrijfsleven ook warm laten draaien voor dit idee van zouden we niet kunnen kijken of het bedrijfsleven en de winkeliers, of die ook bereid zijn om ons mee te helpen dat noodfonds te vullen. Nou, ik zou schatten ongeveer €10.000 moet dat worden. Ik zou zeggen, richt je even op die camera en stel de vraag. Lieve mensen van het bedrijfsleven en de winkeliers, wat zou het fijn zijn als naast alle scholen die een bijdrage leveren aan dat noodfonds, als u ook uw gulle hand laat zien om dit noodfonds te vullen, zodat de kinderen en ook de volwassenen die niet hier naartoe kunnen, maar wel gezinshereniging mogen doen, dat wij die kunnen helpen. Ja. Super. En ook natuurlijk alle andere kijkers van Venray in bedrijf aan tafel die nu wellicht denken, ik wil ook wat bijdragen. Ja, helemaal goed. Dat is natuurlijk van harte welkom. Super. Toch weer even terug naar de Werelddag. Ja. Wanneer is die Werelddag voor jullie geslaagd? Het is altijd wel moeilijk om te zeggen, wanneer is een Werelddag geslaagd? We hebben criteria van wanneer zou dat geslaagd kunnen zijn. Als mensen er daarna nog over gaan praten. Als je daarna een jaar later nog van hoort, van goh, die Werelddag was wel heel erg geweldig. Was erg leuk, daar gaan we volgend jaar weer naartoe. Oké, maar dan moeten we een jaar wachten. Maar wanneer is die nou voor jullie geslaagd? Wanneer voor ons geslaagd is eigenlijk een jaar later, in 2018. Want dan is het einde van de actie, van die gezinsherenigingsactie. En daar stoppen we dan mee. En als we dan die €10.000 bereikt hebben, dan is die Werelddag in 2017 en het hele jaar door geslaagd. Oké, dus het concrete doel is €10.000 ophalen. Juist. De wereldbol zwerft een beetje door Venray, hè? Gemeentehuis, Schouwburg. Ja, dus een reizende wereldbol wordt je genoemd. Nou. Dus van de ene organisatie, bedrijf naar het andere. En je merkt toch gewoon dat mensen dus nu de wereldbol herkennen en willen gewoon dat heel Venray dat nu ook En nu weet iedereen ook waarom dat ding rondreist. Precies. Juist. Ik wens jullie heel veel succes en ik ga ervan uit dat dat doel gemakkelijk bereikt gaat worden. Ja. Dank jullie wel. Dank je wel. Okay. Dank je wel.